is het feestje? Waar is het feestje? Waar is het feestje? Hier is het feestje. Nee, ano kokolampo. Nee, ano kokolampo mevrouw. Dat denken we niet hier. We zijn fatsoenlijke, gezellige mensen. Ja toch? Bigi bandai, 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 bandai. Stop! Ja, mim hito even toch, mim fire zani. Adabi, sana pasaja. Oh mango, tengo man. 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 Oh mango, tengo man. Oh mango, tengo man. Yo me enamoré de tu man. Ay, digo, sana pasaja. Oh mango, tengo man. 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 Oh mango, tengo man. Oh mango, tengo man. Sabroso, no me tengo man. Oh mango, tengo man.
Oké, zometeen pak je je mobiele telefoon en dan gaan we allemaal filmen. Want dat is de nieuwe trend. We gaan filmen met onze telefoon. En als je het hebt gefilmd, dan tag je muziekgroep Sabroso en op Facebook. En wie weet, krijg je een cadeautje van Sabroso omdat je je filmpje hebt gedeeld. Maar nu eerst. Luister goed. Usa palé, dale colé. Usa palé, dale colé. Usa palé.